heel lang is het helemaal kakkenbullen zwart. Stil met de schouder, ben ik zo heel hard. Wij nog de laatste kunstgroep uit. Spreken we liever van Lady Gaga, haar onderkant. Zijn er van die gasten die niet kunnen samen? Je moest zien hoe dat ze straks naar de wc-pot te kruipen.